de stapelkaart afloop. De omdoek is verder. Ik doe nog even een rok van de steun tussendoor. Goed zo. En we komen dadelijk even nog bij die track hoe de start van zaken is. 80. Het nummer in de hoor 80. We draaien nog een keer voor je. Voor wie moet het deze? 6 rondes. Het komt. Dus dan moet dat vandaag ook wel eens goed komen met rennen. 1, 2, 4, 1. Dus wel, dit bepaalt echt een renshow aan eigenlijk, hè. Job, hoe is het afgelopen, hè? Nee. Is er wel gebeurd? Nee, je mag niet naar het gedronken. Ja, even lopen. Nee, dat is een filmje. Dat is veel hoger. Goed, Jules.
lekker. Oh ja. En wil je toch ook nog eens? Ja. Love you. Ja, joh. Lekker hè, joh? Ja. Lekker hè, meiden? En dan gaan we aan deze kant op een verder met de tombola. Ja, Basisschool. We rollen het ene nummer 400. Weer in de 10. Weer in de 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Dolly denkt wel met het goede zet ze digitale kloos maken, want die net zo in gaat ze toch met. Ja, lach maar. Dat komt goed allemaal aan. Don, hoe ver zien we? Hoeveel zien we dan? Daar gaan we 704. Niks. Hebben ze nog een ander trucje? Ja, nog een ander trucje, dames en heren. Let op. Hoog, nu kijk toch in de schaakbeweging. Wat is het? Oh.
Maar de prijs is in markt hoger. Dat kost we gaan beginnen dadelijk. We beginnen dadelijk eerst met de starten, dan met de scheet en met de bananen. Dus we tellen hier dadelijk tot 10. Dan gewoon 4 op de 5, 4, 3, 2, 8. 1, 2, 3, 4, 5 en go! 1, 2, 3, go! Je gaat van hard! Die bal van alle grote boze komen! Rustig aan! Jammer! Ja, komt u bij! Wow, wat een tweede rondje. Goed zo. Wauw, dat gaat goed. Hey Robert, is je weer? Hoppakee! Kom maar! En nu komt het op de man heen. Op de man weg. Dat is een goede schot. Dat is gewoon het beste ding, geloof ik. Oh nee, ik ben trots op jullie. Wat goed hè? Ja. Wat je tegen 7 rondjes. Dan ga je wel eerst even wat drinken. Ja, daar heb je een bommetje en 16%.